Hey, hey en welkom bij Weetje van de Week nummer 19. Het is vandaag pas half mei en nu al wordt er gesproken over een van de meest droge jaren sinds we de metingen doen. Voor ons drinkwater vormt dat momenteel nog geen probleem, maar de plantjes in onze tuinen bijvoorbeeld, die vinden dat minder leuk. De sector waar de droogte het hardst gevoeld wordt, is dan ook de landbouwsector. Daar hebben de jonge gewassen nu genoeg water nodig om groei te kunnen starten. En om ervoor te zorgen dat ze voldoende wortels hebben om verder te kunnen uitgroeien. Maar met een klimaat dat steeds droger en warmer wordt, is dat moeilijker en moeilijker. En dus moeten we op zoek gaan naar andere oplossingen. Een van die mogelijkheden is het telen van gewassen die normaal gezien voorkomen in drogere gebieden. Dan denken we bijvoorbeeld aan quinoa of kikkererwten. Of zelfs aan wijnbouw. Deze planten hebben minder water nodig en kunnen dus in theorie hier geteeld worden. Maar hoe moet het dan bijvoorbeeld met maïs? Want die hebben we nodig als onder andere veevoeder. Wel, hier kan de wetenschap misschien helpen door de planten genetisch aan te passen, zodat ze beter groeien onder droge omstandigheden. Dat genetisch modificeren of aanpassen doen ze heel precies met de CRISPR-techniek. Heel eenvoudig uitgelegd is CRISPR een techniek waarbij men in het DNA, het genetische materiaal, gaat knippen. Men kan dus bepaalde stukjes genetisch materiaal uit het DNA knippen, om er op die manier voor te zorgen dat bepaalde kenmerken niet meer aanwezig zijn. En dat hebben ze aan de Gentse Universiteit gedaan met maïs. Ze hebben het DNA van maïs onderzocht en ze hebben gevonden dat één gen verantwoordelijk is voor de tragere groei bij langdurige droogte. Dus als ze dat gen kunnen uitschakelen, dan gaat de plant blijven groeien, ook al duurt de droogte langer. Na een hele reeks proeven in serres bleek dat het wegknippen van dat gen een duidelijk resultaat gaf, namelijk een grotere maïsplant. Hier zie je rechts een aangepaste maïsplant en links de gewone. En het is duidelijk te zien dat de rechter gemodificeerde plant groter en sterker geworden is. Nu gaan dezelfde proeven herhaald worden, maar op proefvelden buiten. Dus benieuwd wat het resultaat gaat zijn. Moeten we ons zorgen maken om deze genetisch gemodificeerde of gewijzigde planten? Nee, totaal niet. Het wegknippen van dat ene gen is iets wat in de natuur ook toevallig kan gebeuren. En dan overleeft de sterkere variant en wordt die dominant, dus de meest voorkomende soort. De wet van de sterkste gewoon. Het grote voordeel van deze techniek is vooral de snelheid waarmee het toegepast kan worden. Bij normale, klassieke veredeling duurt het 10 tot 15 jaar vooraleer men een nieuw ras heeft. Hierbij laat men dan planten groeien en enkel de planten die goed groeien bij droogte, die worden geselecteerd om nieuwe rassen uit te kweken. Bij CRISPR kan je direct aan de slag met de nieuwe gewijzigde rassen. Dat is een mooi voorbeeld van hoe wetenschap de landbouw een serieus handje kan helpen. Voilà, met dit nieuws heet van de naald sluit ik het weetje af en zie ik jullie graag volgende week terug. Bye bye!